In een museum hangen de meesterwerken aan de muur, maar in Lelystad is de muur het meesterwerk. Gewapend met spuitbussen en verfkwasten maken kunstenaars uit binnen- en buitenland meer dan levensgrote schilderingen op panden in het centrum. We zijn in Lelystad en je kijkt naar, ik denk nu de grootste schildering in Lelystad, door Karski & Beyond en Bier & Brood. En wat is het thema? Het thema is Lelystad, of eigenlijk Flevoland zelf. En dan met name Cornelis Lely en wat hij betekend heeft voor heel het stuk land waar we nu op kunnen staan. Deze schildering staat op een pand langs de Neringweg in het centrum. In totaal komen er 10 werken van kunstenaars. Verschillende zijn al af en aan andere wordt nog druk gewerkt. Dit komt een vrouw op met een kommetje waar lelies uitgroeien. Het is gewoon een beeldmetafoor voor hoe de Nederlanders hier de zee hebben leren controleren en waar er nu iets uit bloeit en zo de duizenden levens van mensen die hier ook kunnen openbloeien. Dus ja, dat is een beetje iets poëtischer. En waar Karski & Beyond honderden spuitbussen verbruiken, gebruikt Kitsune Jolien er niet één. Ik doe alles met verf en penselen. Dus, dus echt met kwastje? Ja, ik doe alles met penselen. Vroeger deed ik meer met spuitbus, maar ik ben daar onlangs op overgestapt. En nu doe ik alles met penseel. Karski & Beyond werken aan de gevel van een pand met appartementen. Ze krijgen veel bijval van de bewoners. Sterker nog, ze werken mee. De bewoners vinden het leuk om elke dag even kijken. Wel bijzonder is dat een van de dames, heeft misschien niet zo heel lang meer, maar die heeft hier heel haar leven gewoond. Of al heel lang woont hij hier. En die komt vandaag even langs om ook een stukje te spuiten, zodat haar familie daar langs kan komen later en zeggen van kijk, hier heeft onze moeder nog aan meegewerkt. Dus dat is wel iets heel leuks. En dan zorgen wij gewoon dat ze een stukje mee kan helpen aan de muurschildering, bij uitzondering. Maar de buurtbewoners en de mensen in het pand, die vinden het heel tof. Dat is leuk.